Ja, dat is een heel belangrijk onderdeel van onze doelstellingen. En daar geven wij ook heel veel inhoud aan, want de afgelopen jaren denk ik dat wij zo'n 40 schoolconcerten ook gegeven hebben. En dat doen we dan in goed overleg met de scholen. En dat kunnen leerlingen zijn van een jaar of 6, 7 tot de bovenbouw op het SGB of het Liceo. En zo hebben we, denk ik, de afgelopen jaren toch wel zo'n 4, misschien wel 5000 scholieren in al die jaren bereikt. En dat is toch wel heel belangrijk, omdat op een andere manier de scholieren hier op Bonaire nauwelijks in aanraking komen met klassieke muziek en ook met levende klassieke muziek. Dat ze gewoon zien voor hun ogen hoe het wordt uitgevoerd. En we hebben een aantal concerten, die staan mij nog heel goed bij, die denk ik echt de impact maken bij de mensen. Zo hadden we hier een aantal jaren geleden Nicole van Eer. En Nicole van Eer is ook een musicalstar, maar dan wat langer geleden. En zij begon te zingen voor een groep van tegen de 200 scholieren met een operastem, zonder enige aankondiging wat er zou komen. En die leerlingen die begonnen gewoon te giechelen van, nou, wat is dit in godsnaam, wat hebben we nog nooit gehoord. Die zaten echt, die waren een beetje de kluts kwijt van, nou, wat is dit nu? En even later had Nicole van Eer de leerlingen in haar zak, om maar zo te zeggen. Want ze deden fantastisch mee met herkennen van bepaalde delen uit de operamuziek. En teksten en zo werden ook zelfs meegezongen. En met een daverend applaus beëindigde zij haar concert. En ik ben ervan overtuigd dat zo'n ervaring, dat blijven die scholieren altijd bij. Dus dat vergeten ze nooit meer. En dat zijn toch de kiemen die worden gelegd om een beetje belangstelling te krijgen voor een hele belangrijke cultuur. Want de klassieke muziekcultuur is de basis eigenlijk voor alle latere muziek. Of je nou de Beatles hoort of Celine Dion, maakt niet uit. Als je kijkt naar de manier hoe die stukken en die songs zijn gecomponeerd, zitten daar de kenmerken in van de eigenschappen van klassieke muziek. En dus daarom is het ook zo belangrijk om dat voor het voetlicht te brengen. Ik ga nu ietsjes verder. Een muziekschool, muziekles, hoort dat ook bij jullie? Hoe wordt dit gedaan? Nou nee, dat hoort eigenlijk niet bij ons. We vinden het wel heel belangrijk. Het hoort natuurlijk al bij de educatie, maar daar hebben we toch muziekscholen voor de School di Musica, Bonaire. Kan natuurlijk nog wel wat beter functioneren, want we hebben niet zoveel leraren meer. Dus ik hoop dat dat nog een keer een push krijgt, want dat is natuurlijk heel erg belangrijk dat leerlingen ook les kunnen nemen. Ik geef zelf nog een beetje pianoles en ook nog vioolles, dus ik heb nog zo'n 15 leerlingen, dus dat is toch nog wel wat. Maar het kan natuurlijk nog meer. Er zou er nog iemand kunnen komen die kwarta of gitaarles geeft, bijvoorbeeld. Dus dat zou mooi zijn als iemand zich zou melden om dan nog wat meer lessen te geven. En natuurlijk spelen er ook een aantal bandjes die repeteren daar. Dus dat functioneert nog wel, maar het kan beter. In Rincon is er ook een school en ik heb begrepen dat Gabi Mercier ook een drumschool heeft. Dus het is zo her en der op het eiland is er wel wat, maar het kan beter. De jeugd verdient het om meer mogelijkheden te hebben om kennis te maken met muziek, om zelf ook muziek te gaan maken.